Deze man. Holy shit! Oh, camera's. Security, auto's. Holy shit, die dude kan uit zijn hokje uit. Het staat net met de camera. Zie je hem nog? Nee, hij is weggelopen, denk ik. Ja, geluk gehad. Echt geluk gehad. Ja, kom maar. Kut is van ophekken. Oh nee, dat is maar goed. Oh shit, wat is het? Ah, nou dat is makkelijk. Mooi man. Goed gedaan. Erin, hè? Ja. Doen gaan? We zijn er, ja. Is dit het hoofdgebouw? Ja, dit hoofdgebouw is ja. Dit is het actieve gedeelte. Kun je zo zien. Ja, we moeten een beetje oppassen. Dat zijn ook auto's. Ja. Nice man. Jesus. Sweet. Ja, nou. We zijn hier in een leprosenziekenhuis. Dat is een van de huidaandoening. Hier komen dus mensen met die ziekte te zitten. Die komen dus ook nooit meer naar buiten. Er zijn ook dus verhalen van dat die mensen, dat alle medicijnen hier opraakten. En dat ze gewoon planten en stokjes kregen als zogenaamde medicatie. En het mooie is, we zitten hier echt op misschien 5 minuten van het centrum van de wereldstad, hè? Ja, inderdaad. Dat vind ik echt heel gaaf. Cool. Ik ben benieuwd. Ja. Maar dit is al een goed begin. Ja, super. Top. Toppie. Het zijn wel hondenarbeid hier, denk ik. Ja, Oefeningen. weer koppie. Show me. Oh jeetje. 94. Ja. Het is cool dat het nog veel spullen ligt man. Ja, super gaaf. Sanatoriums zijn allemaal echt allemaal leeggetrokken allemaal. Ja. Cool man, inderdaad. Oh, dit zijn nog, kijk hier man. Ja, ik zie De het. mensen met die Holy ziekte. moly. Oh jezus. Ja, ik moest echt verschrikkelijk veel pijn doen eigenlijk. Ja, oh. Video van met verschrikkelijk muziek waarschijnlijk. Oh ja. Ja. Geen probleem is dat allemaal niet mijn foto lukt, jongens. Ja, en door. Ja. Hele mooie locatie man. Ja. Helemaal vervallen. Veel andere architectuur dan bij ons, ik ken dat helemaal niet man. Heel anders. Heel andere stijl, hè? Er staan er precies 3, hè.
Hele mooie gangen dit man. Wow. Ik denk als er licht van, zie je dat? Bij die deur daar. Oh shit, wat? Holy shit man. Oh, dat is hier zijn. Ja, dat wil ik echt niet allemaal voorleggen. Ja, maar ook echt zeer mooi vervallen, Ja. Holy shit. in deze kamers. Dat is een beetje Amerikaans dit man. Zo. Ja, maar ik ga Maar goed. Eerst actieve gebeuren die direct blijven. Holy shit. Ah ja, nee. Hoe zit het nog? Er zijn documenten nog in, of niet? Ja. Oh. Dr. Ilko. Zo dichterbij dat die foto was. Zo ja. Oh. Frederik Iljoit. What the fuck, man? Deze man. Ja, Oh, die hangt eruit. grappig. Wat is dat? Weet ik veel, man. Dat is een darm. Denk, is dat een darm? Even kijken. Wow, ik kan iets verder af. Ja, dat was goed denk ik, verlichting. Yo. Ja, Niet iets meer, hè? oh, mortuarium hier man. Dat ruik je ook meteen. Oh. Hier lagen ze op met de nek. Verder gaan halen krijgen. Mortuarium. Super vet. Weet je man. Toen net naar die mensen eindelijk een leider verlost hier. Hier in de vetste ziekenhuis die ik ooit gezien heb, man. Zie ik daar met zo'n oude Oostkoolstaal. Dit is echt een hele gave. Die operatiekamer is gewoon de operatiekamer. Ja, echt mooi. En die regen is toegevoegde waarde. Ja. Toch? Ja, dit doet weer een sfeer hè. Een beetje Zonder regen was het heel mooi geweest. en klappende deuren en zo. Ja, Een beetje maar het is- spooky.